Kan je even, ik ga even inlopen. En dan zie je dit dus aan deze kant ziet hij dus, die hoeft er niet echt te zijn. Dat is wel leuk. Dus dan ziet hij zo, van ik heb hier het blad. Ik denk dat ik deze ook even weghaal. Zo, aangelopen. Hoi. Ik heb je. Of was het aan deze zijde? Dat die dus. Dat die is om de klok. Het blad is weg. Klok.